Rijkswaterstaat had, na onhoudende klachten, het hutvaren op het water in het licht. Daarvoor wordt gewerkt met de Waddenunit van het ministerie van Landbouw en Natuur. Dus opdracht is om te zien hoe we de handhaving op het water verbeteren kunnen, zodat zeg maar, de mensen die snel varen, dat we die beter ompakken kunnen. Daar komt het kwart zijn op. Er is ook wel onleiding daar. Toch direct belutsen bij het water is vorig jaar een klachtenbrief gestuurd naar de heegste baas van Rijkswaterstaat. Toch het hutvaren in de Noord, hoe de vaardigheid, de natuurweerden en de rest op het water. Een van de zaken dat nation wordt, is de toename van het tal wettertaxis. Die ben net apart in de wet verslaan en dat is een probleem. Dat betekent in de praktijk dat een wettertaxi geldt als een snelle motorboot en dat die ook onder die regels valt. Nou, en als je juist naar de economische ontwikkelingen en het gebruik van de wettertaxi, dan is dat iets wat net bij de juurdijstige ontjouwing past. Ze varen als het is ik hut en eens maar het net. Nou, wij jaren inderdaad dat het een NAX het varen en als het juist naar de wetjouwing, dan maar het net. Nee, klopt. Er wordt net alleen nog naar de wetjouwing zoen. Nou, het is een heel groot gebied en wij bezieken eigenlijk om met de partijen die varen in het gebied vanuit de overheden om gezamenlijk een plan te maken waarbij we optreden kunnen, het snelvaren. Alleen dan moeten we wel realiseren dat snelvaren moeilijk aan te pakken is. Want het is net correct als op het dik dat je een lasergun broeken kent of een flitspaal erg dergelijks zetten kent. Want als er iets juist die snel vaart, mag die eigenlijk op hete daad betrappen, maar dan mag het witte water ontroerd. En dat is de man die uiteindelijk in het proces verbaal opmaken wordt.